Nei moan van werkzaamheden, on een van de belangrijkste verkeersplein van Ljouwert, waar in oktober 2017 het vernijde Europaplein iepene. Zo zeg de oude situatie eruit. Nou rie de fietsers onder de rotonde terug. Het wat veiliger wijze voor de fietsers om moer te steken, want ze hoegen nou nog maar op één plak het grote verkeersplein oer. Nou, ik geloof, als ik het zo kan bekijken, ik sta natuurlijk niet de hele dag voor het raam, maar dan zie ik dus wel dat ze wel rekening met elkaar houden. Ja, en dat het er wel redelijk goed doorstroomt. Maar juist hoe de verhegen rietbaan, die de fietsers en auto's van elkaar skieren, binnen nou zwargen. Nou, ik vind het wel veilig, maar het mag voor mij wel ietsje hoger. Dat er dan, of een vangrail of iets. Ik fiets er nou terug in, hè? Maar ik dacht, kreeg wel even van, oh, dat zal mijn auto, hè? Al voor de Iepering kwam er een auto op het fietspad te lanen en Aron de Vreed kon het op een nij mis. Een automobilist trekt de macht door de stuur kwiet en valt niet onderen. Het was voor de veiligheid van de fietsers en ja, nou komen ze van boven. Ja, straks ze fietsen, dan krijg je een auto op je af zien rijden. Dat lijkt niet bepaald leuk. Als je even afleidt binnen, dan weet ik wel, dat mag niet natuurlijk. Maar stel dat er wat is op een radio of op telefoon of wat ook en je bent even de koppen niet bij. Nou, dan hoop ik niet dat ik daar fiets als er een met een auto naar beneden komt. Gelukkig is er alleen nog materiële skeer, maar de vraag bloot binnen er geen extra maatregels nodig om dit vaart te komen. Ja, als het echt gevaarlijk is, wel natuurlijk. Ja, en in kwartier is er nou twee keer wat gebeurd. Dat lijkt mij wel handig dat het iets hoger kan. Ik denk dat het gevoel wel veiliger is met een vangrail, ja. Dus dat zou ik de gemeente willen adviseren van kijk daar nog eens goed naar. En zet er dan toch iets neer waardoor het een veiliger gevoel geeft en eventueel iets tegenhoudt. Hoe de rotonde onpast voor de Sil wordt letter deze week bekend.